Mijn naam is Thea Derks. Welkom bij deze businleiding naar de Eco-kathedraal, gebouwd door Louis Leroy. Ondertussen hoort u ook een vlacht van de oersonate van Kurt Schwitters. 5 BBT ZU U C T W B 5. Rakkete rinsekete, rakkete rinsekete, rakkete rinsekete, rakkete rinsekete, rakkete rinsekete, rakkete rinsekete. B. B. Dat is Arnold Marinissen, slagwerker. En we kunnen zeggen dat hij een beetje de geest is van Louis Leroy. En Louis Leroy heeft die Eco-kathedraal gebouwd, als je het zo wil zeggen. De Eco-kathedraal is een concept van Louis Leroy, was een Amsterdamse kunstenaar, annex dichter, maar ook denker. Die vond dat wij te weinig met de natuur leven. Hij vond dat wij in samenwerking met de natuur tot complexiteit moesten komen. En in de jaren 70 heeft hij zelf een heel groot stuk land gekocht bij Mildam, waar we nu naartoe gaan. En daar is hij echt zijn Eco-kathedraal gaan bouwen. Het tweede evenement is in het huisje wat Louis Leroy voor zichzelf gebouwd heeft. Als ik het goed begrepen heb, zitten daar wel raampjes in, maar daar binnenin, daar zit Catharina Groos. Zij speelt in dat huisje en zij is de beschermengel van Louis Leroy in de opvatting van Ensemble Ludwig. Het derde onderdeel is dan van Frederick Rzewski, een Amerikaanse componist die in België woont. En dat heet To the Earth.
En Frederik Rzewski schreef in 1985, 5 jaar nadat Louis hier op dit terrein aan het werk ging, in Amerika een stuk met een tekst van Homerus, in het Engels vertaald, To the Earth. Het is eigenlijk een gebed, het is een soort ode aan moeder aarde. To the earth, mother of all, I will sing the well-established. It is thanks to you if we humans have healthy children and rich harvests. Great Earth, you have the power to give life and to take it away. From creatures that must die. Their fields are fertile, their herds prosper. And their houses are full of good things.